Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. We praten hier met listloeker Romke de Jong van D66 over de problemen in de partij en de komende statenverkiezings. D66 had in Friesland nooit echt een partij van belang best. Maar landelijk gaat het echt net echt goed. Efter de laatste peilings is het zetelaantal van D66 in de Tweede Kamer halveren. De positie van Pechtold is het grootste probleem. En daar had echt de Frieske D66 mee te meidjen. Van de Friese D66, Romke de Jong hier en welkom in het Politbureau. Je zit er bij de verkeerde partij, hè? Ja, dat zoen je bijna denken ik deze intro zie. Maar ja, niks is minder wier. Ik ben al heel lang lid. Ik ben ook heel blierd lid. In goede tijden en minder goede tijden. Dit zijn mindere tijden. Dit ben nou even minder tijden. Tijd zit in een vrije val in de peilingen. De politiek leiders zit ter discussie. Wat zie je bij die partij eigenlijk? Nou, bij de partij, de beginselen, individuele keuzevrijheid, een leven lang leren, ben zaken die me heel erg aanspreken. Die vind ik mooi. Dus ik vind het een mooie partij. Ja, wat ik leren is dat een partij regeert, dat je eigenlijk altijd de les van hebt bij de volgende verkiezingen. D66 in het bijzonder. Ja, regeren is halveren, Ja. is wel. En je zit natuurlijk nog maar een leider, politiek leider Alexander Pechtold, die het om privézaken vooral onder vuur leidt. Ja, dat klopt. Hoe dreig is dat voor jou om het in Friesland dan wel positief te vertalen? Nou, net zien ze heel dreig. Ik bedoel, in Nederland ga je nooit alleen voor het zitten. Dat betekent dat je coalitie sluiten moet. En dat betekent ook dat je lang het alle punten helje. Dus er zijn zaken die minder gunstig binnen. En ik nog zaken waar ik heel blijd van word. Ja, en Maar dan ben ik oorzaken natuurlijk als privézaken. Pechtold die is naar Oekraïne reizen, dat zou dan net melden. Het een appartement onweer dat zou wel privé wezen, maar dat moet je wel melden als volksvertegenwoordiger. Is hij te handhaven als politiek leider bij D66? ja, ik vind dat Alexander Pechtold een fantastische staat van dienst had bij zijn partij. Een heel soort berikken had. Nou ja, ik neem nog een paar dingen. Werd er ook die partij misschien al wel van jongetje naar zien zitten in de peiling ziet. Ja, dat ken. Maar deze fase is vaker mij maken dat we halveren binnen. Of nog erger. Dus ik moet het eerst nog maar zien. Wat ik belangrijk vind is dat de partij de keuzes waar te maken zijn, waar te kiezen voor een coalitie waar je impopulaire maatregelen nemen moeten, maar wat stiert voor verantwoordelijkheid? En dat vind ik belangrijker dan zaken omgaande privé. Nou ja, maar ken ik het altijd last van Kasjonwer. Pechtold zit bijvoorbeeld, ik al vanaf 2004, is zijn houdbaarheidsdatum net voort. En heeft hij net faald, liekers de oren toppers in de partij, om het gezicht van D66 in dit kabinet te litten. Ja, we zijn nu nog niet eens op de helft. Dus ik denk dat het coalitieakkoord is nog sluiten en de effecten worden nog meetbaar. Dus lang het alles is duidelijk. Je stel krijgt een aantal zaken leidt nog een vergrootglas. Ik ben bijvoorbeeld tieren blied met het klimaatakkoord wat er leidt. Dat komt ik mede tot D66. Komt dat prachtig naar voren. Ja, we zullen er natuurlijk even om, omdat 6 oktober is het partijcongres in Den Bosch. Daar zal praten we onder oren over het politiek leiderschap. Is Pechtold nog de man die D66, als ik maar die stedenverkiezingen die we in Nederland hebben, de partij onvieren moet? Ja, ik denk het wel. Tot op dit ogenblik ben ik heel wies maar hoe die de partij leiden had in al die jaren. Ik al hier de partij op de helte. Nou ja, dat is net te zeggen of het op zijn konto is of door de akkoorden die sluiten binnen. Tot nood dat denk ik dat er wel goede keuze maken is en dat die verantwoordelijkheid helaas komt maar een prijs. Dat wil ik wel zijn. HP de Tijd hier een artikel, daar staat Ed van Tijn en het PvdA kopstuk van idealisten binnen D66 worden tot cynisch pragmatisme, maar worden het doel heilig te middelen. Je zegt dat nooit weer maar die sleepwet, referendum wat afgeschaft wordt, werd D66 zo'n gigantische vaststander voor wie. Binnen nog wel ideaal bij D66? Ja, ik denk het wel. Ik denk het afschaffen van het referendum, het werken net. Daar moet ik reëel in wezen. En de kennis is het ben je kroonjuwelen. Maar ik denk op tiert is het belangrijk als politiek om ik te reflecteren. En we zeggen dat het laatste referendum gewoon net helle werd hoe ging. Maar dat verkeerd onderwerp hier. Het ging over een heel iets dingetje en het werd tot iets heel gruts maken. Dus het werken net. Persoonlijk ben ik er wel vaststander van. Weet je, op mijn vregen, ik ben erg groot vaststander van een Fries referendum. Onderwerpen die behapbaar binnen en waar je als Friese partij echt wat met dwang kennen. Een binnend referendum. Ja, of een corrigerend referendum. Ja, daar ben ik absoluut vaststander van. Ik denk dat dat voor bepaalde onderwerpen ik heel goed leent. Laten we even zien naar de Friese situatie. En natuurlijk de meisjes, maar wat er aan ellende al in je eigen partij speelt. Nou, de verkiezingen binnen net. Misschien meestal dan alweer vergeten binnen. Ik denk het net overigens. Wat is voor je het belangrijkste speerpunt, Arses, in de verkiezingen? Nou, er zijn een aantal zaken. Nooit kan je op één punt hekje. Ik denk op bestuurlijk niveau zullen voor de provincie, denk ik, een oren rol wezen mat in de toekomst. Een minder belangrijke rol, hè, Sanjo? Nou ja, wat ik zag om je heen is dat gemeenten steeds krachtiger worden, grutter worden. Er zijn herindelingen. Je ziet dat er een orenrol voor de provincie Meer taken komt. richting de gemeente? Ja, ik zie het wel. Ik denk dat echte democratie vindt plak op gemeentelijk niveau. Daar gebeurt het. En ik vind dat je als provincie daar best chinsbaar wezen maar je naar die gemeente staat. Maar ben je dan als provincie uiteindelijk ook oerstallig?
Dat denk ik nou nog net. Op dit ogenblik binnen genoeg punten waar de provincie een rol speelt. Dat klinkt wel als een uitholling. Ja, op de Mie-Wolf zelf. Nou, ik denk dat je heel goed schema naar de rol van de provincie voor nu en in de toekomst. En ik denk dat je daar al in de naaiperiode gelijk mee beginnen kan. Ja, en dat begint met de hartje bij de gemeentes. Waar is nou verlet van? Waar kan de provincie u mij helpen? Want D66 wint van ik voor een noordelijk landsdeel. Hè? Dus je zit er net verder dan Friesland als provincielaag. Nou, provincie is voor mij als echte Fries vind ik iets heel speciaals. En Goed, jouw partij zou dat doen. ja, dat klopt. En ik denk dat het nou wel naar werkelijkheid is. Hè. We zijn ondertussen al 8 jaar verder nadat we dat erop hebben. En er is nog niet verloren hoe landsdelen. Ze binnen nog steeds net. Ik zie ik net snel komen. Wat wel belangrijk is voor mijn partij is gearworking. Dat zie je dat we vaststaan binnen van de Europese Unie. Dat je goed met elkaar gearworking. Dat kan op gemeentelijk niveau. En wij vinden dat ik op provinciaal niveau ken. Het gebeurt al. Maar wat mij betreft helpen we die band met Grains en Drenthe ik heel stevig aan. Maar we kunnen nooit die Friese identiteit uit het oog verliezen. Maar je kent de provinciale oerriet als zodanig. Kun je misschien wel loslitten op den duur. Dat zou kennen. Op dit ogenblik zou dat net gebeuren, want er zijn nog te veel zaken waar de provincie voor nodig is. Het zal afhangen wat de toekomst doet met de gemeente. Als de gemeentes groter worden en nog meer taken naar haar en tahelje, dan kan je best naar een oren rol van de provincie. Jos is het hebben over maar scoren, hè, dat gemeenten meer taken erbij krijgen. Maar voor Jan maar de pet op. Is dat net een argument waar toch hij op deze 60 stemmen gaat? Nee. Want dat laat af hier voort. Neem eens een paar concrete zaken waarvan Jos is, daar wil ik de meesten maar binnen. Nou, belangrijk is in elk geval dat we zwaar kennen voor goed vervier. Openbaar vervoer, dwarsom vervoer, we zien Grains en naar je aanbesteding. Hoe je omgaat met openbaar vervoer, daar zien we echt rijkhalsend naar uit. Dat zou Johannes Kramer van de FNP ik. Ja, klopt. Maar we zien beide het belangrijke in dat het wichtig is dat je nou in Friesland heel mooi wenje kennen. Ja, maar en je werkt het verderop. Wat is een unique selling point? Want op de FNP hetzelfde staat als je hem als D66. Ja, dat is maar de vraag als ze op Jim stemmen stellen. Wat is nou echt iets van D66 waarmee Jim bij de verkiezingsvertakken meer onderscheiden stellen? Nou, de provincie had heel weinig te zeggen onderwijs. En je weet onderwijs in van u absolute speerpunt. Het is belangrijk om die jongeren van u hier te houden. Dat betekent goede stage plakken, ik op kennisniveau. En dat betekent dat vervoer daar wel een onderdeel van is. Dus het is net één punt. Het zijn meerdere punten die de verzwaring matten. Dat is jongeren hier en heel goed leren kennen. Maar ik een baan vinden en je werkje en wen je blauw willen. Want onze provincie had een meisje met vergrijzing. Dat onterinnen we net aan. Dat had ik net zin. Maar het betekent wel dat wij een generatie erop groeien matten, lidmatten. Die je graag wen je wil. Hoe kan je dat en die dan tackle shot. Want er is hier natuurlijk net volle. Er is je net vol. En dat betekent dat je dus kiest voor mobiliteit. Dat betekent dat je dus kiest voor een goed openbaar vervoer. Dat je goed kiest van wanneer sluit wat aan. Zodat de jongeren wel ergens zoals wen je kennen. Maar jongens wel lekker thuiskomen in de provincie waar ze haar en thuis willen. Je praat heel bevlogen. Je bent ondernemer. Je verkeep je ijskoos. Dat soort mensen. Kijk, het zijn ondernemers in de politiek. Zeker in de steden. Dat komt net zo vaak voor. Nee, en ik denk dat het heel wichtig is. Tussen al die ambtenaren en... Ik hoop het. Ik zou het in ieder geval leuk vinden dat er meer mensen binnen die werken. Ik ga een jong gezin. Ik vind dat mooi. Ik kies er heel bewust voor. De roemt als ondernemer jouwt me de tijd om je gebruik van te maken. Maar ik vind het heel mooi om meer ik een bijdrage aan het leveren te kennen. Ken ik het volhouden? Ik heb geen idee. Ik vind het prachtig. Ik denk het wel. En ik denk dat het goed is dat er meer jongeren in de steden komen. Ja, je bent 24 hier, ondernemer. Ik in de race om deputaire te worden. Mocht je maar je partij ooit eens een keer z'n vier komen? Nou, laten we voorop wijzen dat D66 een oren koers inslaan willen. Dat we absoluut Shamwell of Meidewaan kennen om het bestuur. Wij denken dat we als partij verantwoordelijkheid nemen kennen. Je wil in het college. Maar wil ik deputaire worden dan? Ik wil geen deputaire worden. Dat is toch heel wat als een ondernemer. Een deputaire had oren eigenschappen die ik net al bezit. Of de ambitie daarna heb. Ik zou het heel mooi vinden dat ik fractievoorzitter word van een hele mooie, sterke en stabiele partij voor de komende 4 jaar hier. Maar als je een bestuurderspartij worden, als ik kan ouder een 4 jaar hier, of misschien nog langer dan naar voren, je win soms een eenmansfractie. De laatste keer 4 jaar in hij profiteert van landelijke invloeden, waar je een driemansfractie. Er is alleen maar spul geweest. Wisseling van fractievoorzitters, mensen die dus uit de fractie stappen. Je moet net echt reclame maken voor Democraten 66. Nee, we hadden geen geluk met gaan. We gaan wisselingen gaan op de lijst. Nou, daar zitten wel meesten. Als meesten hun zit op jou, dan is dat wel pech. En dan kun je van tevoren zeggen, je hier net beter op screenen. Maar Schukking hebben we het dan horen, hè? Dat zou kennen. Ja, dat is een keuzewest. Dat is een keuzewest van de heer Schukking. Ja, het hier net die van mij wijzen zilt. Het hier voor mij net hoeft. Het is heel jammer, want het verliet ze tussen slagkracht als partij. Ja. Dat hopen we natuurlijk weer een haling te maken met de volgende verkiezingen. Maar Friesland is net echt een D66 provincie. Daar mag even toch eens wezen. Je kan stellen dat wij op het platteland in het noorden dat we daar best de moeite mee hebben om een hele grote partij te wezen. Dus is daar mij wel de taak om te litten dat we bestuurskrachtig binnen en het dat doen. Werk aan de winkel voor D66, dus Var Romke de Jong. Dit is even zien hoe het uw cartoonist Gerco van Beek de tekening voor jou het maken heeft.
De karre riet wel terug. Nou, we zullen zien hoeveel dat je met er inbrengen bij de komende verkiezings. Tieke, dank voor je komst naar het politbureau en we hopen dat je beschikbaar blijft voor dit politieke programma. Tuurlijk, dank u wel. Ontzag via het politbureau, bedankt voor het zien en graag ontnaaien weekend.